Kijk maar even in de lens. Waarom hebben taalkundigen in Vlaanderen en Nederland maar 4 woorden voor het woord varken kunnen optekenen, maar minstens 50 voor het woord vlinder? Is dat A, omdat woorden voor vlinder relatief jong zijn en voor varken heel oud? Is dat B, vlinders hebben geen economische waarde? Of is dat C, in de Bijbel komt het woord varken veel vaker voor dan het woord vlinder? Deze vraag, maar ook vragen over geschiedenis, scheikunde, wiskunde, allemaal in de Nationale Wetenschapsquiz 2018. Zo, dit vind je lekker, hè?